Eigenlijk zou het gewoon vaker moeten doen. Durven doen. En gewoon lekker in bed blijven en de buitenwereld buiten laten. Even een dag geen nieuws, geen krant, geen tv. De dag van de binnenwereld. Dag van het bed. Dat zou wel mooi zijn, hè? Ja, je hebt vaderdag, morgen weer moederdag, dag van de arbeid, dag van de zorg. Nou, dat komt dan gewoon bij de dag van bed. Heel Nederland en België in bed. Dag van vertrouwen. Dag van troost. Troost? Nou ga je weer iets te ver. Een lekker bed kan troost geven. Vooral 's ochtends. Als de nacht achter de rug is en het bed naar herinnering geurt van liefde, hunkering, op hol geslagen drift. Zo, wat zeg ik je, Nina? Zeg dat nog eens. Het bed dat naar herinnering geurt van liefde, hunkering, wat op hol geslagen drift. Kun je er geen gedicht van maken? Nee joh, kan niet dichten. Nee, probeer het. In deze ochtend, na de nacht, het bed dat naar herinnering geurt. Liefde, hunkering, op hol geslagen drift. Ben jij waar de noorderzon blijft stralen? Je komt niet terug. De weg is afgezet. Het bed, eens vol bloeiende rozen, is gestorven met afgeblazen zweet. In deze ochtend, na de nacht, troost het zwaar bevlekte laken de naar liefde hunkerende slagersjongen. Nou, ik moet dit even allemaal verwerken, maar ik denk dat er wel een toekomst voor je ligt. Nou, dat zien we wel. Ik voel me in ieder geval wel op mijn gemak. Ja. Ik vind wel dat er een sfeer van vertrouwen is. Ja, dat heb ik ook. Maar daar hangt een goede sfeer. Een sfeer om een bekentenis te doen. Hoe ga je gang? Ja, ik weet alleen niet wat. Maar ik ben wel in de stemming. Hè? De sfeer is er wel naar. Om een bekentenis te doen. Enorme bekentenissen. Ja, wat voor dan? Op welk gebied? Ja, dat weet ik niet, maar... Ik ben enorm in de stemming. Ik heb enorme zin. Geen seks, hè? Niet op seksgebied. Nou, waarom niet? Ja, weet ik niet. Het is jouw bekentenis, hè? Nee, ik heb zin om jou iets te vertellen wat je nog niet weet. Nou, je maakt me nieuwsgierig. Een bekentenis waarvoor je eerst schrikt en daarna denkt, wow, het zal wel. Dat je bijvoorbeeld wel eens een hond hebt doodgemaakt. Nee man, ik ga toch geen hond doodmaken? Nee, dat zou ik nooit nee, doen. Nee, of een poes. Ik heb wel eens een poes doodgemaakt. Zelfs meerdere. Ik heb wel eens poesjes verdronken. Zou ik dat bekennen? Ja? Ga je gang? Ik schrik nu al.
We hadden bij ons thuis in de slagerij een hele lieve moederpoes. Sletje 2. Sletje 1 was onder een vrachtwagen gekomen. En op slag dood althans, dat denken we. Sletje 2 wierp een nest vol kleine lieve poesjes. Leuke naam voor een poes. Sletje. Nou hallo, het was ook een slet. Ze papte met iedereen aan in de straat, hè. Echt iedereen was welkom in een slettenkutje. Maar goed, dat doet hij niet toe. Wat een nest vol kleine lieve poesjes. Dan komt mijn moeder helemaal niet aan. Ze zei een buurvrouw van ons tegen mij dat ik die poesjes in een emmer onder water moest houden en dat mijn moeder dan heel blij zou zijn. Hoe oud was je toen? 5. 6. Heel jong. En dat deed jou? Ja, om mijn moeder te helpen. Alle poesjes. 5 waren er. Was afschuwelijk. Dan duw je ze 1 voor 1 in een emmer. Onder water. En dan voel je ze eerst spartelen. En daarna houdt het op. En dan zakt het leven weg. Oh. Je zit er nog steeds mee, hè? Was je moeder blij? Mijn moeder was altijd overspannen. En mijn vader was altijd aan het werken in de slagerij. Mijn moeder moest in een eentje voor 6 kinderen zorgen. Dat kon ze helemaal niet aan. Maar was ze blij dat je die poesjes had doodgemaakt? Nee. Nee, ze was kwaad. Nee, ze had al adresjes voor alle poesjes. Maar ze heeft 1 week niet tegen me gesproken. Ach, maar dat is toch dubbel lullig. Ja. En als je 5 bent, dan, ja, dan lijkt 1 week wel 1 jaar. Nou ja, het is misschien onbelangrijk, maar ja, het blijft je wel bij. En ik denk toch dat ik vanaf dat moment een soort schuldgevoel heb gekregen. Een basis schuldgevoel. Is dat zo? Ja, gewoon een stuk minder spontaan, argwanender. Nou, ik vind jou wel behoorlijk spontaan. Nou ja, maar ik heb wel last van een permanent aanwezig schuldgevoel. Een schuldgevoel dat constant op de loer ligt. Hè? Op kan duiken, aan kan bellen en je lastig kan vallen. Het is nogal wat. En dat komt allemaal door sletje 2. Ja. Ja, of zou het onzin zijn? Ja. Ja, dat denk ik al. Nou ja, ik kan er in ieder geval nog steeds moeilijk over praten. Blijf je wel bij. Ja, dat merk ik. Ik ga jou sletje 3 noemen. Nou, klinkt leuker dan sabbelkonijntje. Je bent ook leuker, sabbelkonijntje. Doe jij nou eens een bekentenis? Nee. Nee, ik heb geen zin om een bekentenis te doen. Nou, ik heb wel zin om naar een bekentenis van jou te luisteren. Een hele schokkende, eentje waar mijn oren van gaan toeteren. Ja. Nee, maar ik heb daar geen zin in. En ik kan het bepalen, want ik moet het vertellen. Doe nou niet zo flauw. Ik heb je net ook mijn geheim verteld. Ja. Ja, maar het is niet een avond van gelijk oversteken. Bij mij gaat het wel verder. Bij jou is het een afgerond verhaal. Je hebt 6 jonge poesjes verdronken. Nee, 5. Nou, 5 dan. Maakt het niet minder erg. Maar als iets al erg is, dan kun je je maar beter aan de waarheid houden. Ja, maar bij jou is het dus een afgerond verhaal en bij mij niet. En als ik ga beginnen met vertellen, dan weet ik niet of ik nog wel kan stoppen. En als er geen publiek bij is, dan is dat niet zo erg. Want dan hebben we alle tijd. Maar nu, op dit moment, vind ik het riskant. Hey, nou betrek je zelf weer het publiek erbij. He? Als ik het doe, dan word je woedend. Maar je houdt er zelf wel rekening mee. Moet je niks van het publiek aantrekken. Maar je mag wel rekening mee houden.
Nou ja, net zei je precies het tegenovergestelde, maar goed. Doet er niet toe. Ik vind het ontstellend kinderachtig. En arrogant. En lullig naar mij toe. Ik stel me hier kwetsbaar op en jij gaat hier een beetje mooi weer zitten spelen. Maar kan nou niet erger dan het al is. En tot nu toe hebben we een fijne avond. Laat het zo houden. Maar ik wil het gewoon weten. En daarna houden we erover op. Daarna sluiten we onze slaapkamergordijnen. Echt waar? Ja. Oké dan. Ik ben misbruikt vroeger. En dat is alles. Dat is me nogal wat. Door wie dan? Ja, dat zeg ik niet. Dat wordt zo tegen als in de zaal. Oh, het is een hij. Ja, wat dacht jij dan? Nou ja, het had toch ook een zij kunnen zijn. Hè? Moeders en buurvrouwtjes misbruiken ook aan de lopende band. Wil je dit onderwerp niet belachelijk maken? Maar ik maak het niet belachelijk. Het is toch een heel bekend verschijnsel. Je hoort het aan ze en leest het aan ze elke dag. Nou, een buurman en zijn vrouw, samen. En hoe oud was je toen? 16. En dat is één keer gebeurd? Het heeft een jaar geduurd. Elke week. En hoe ontstond dat dan? Ik heb er geen zin om erover te praten. Ja, maar je bent nou net begonnen. Je ging daar op bezoek, of niet? Ja. Het waren wijze mensen. Ze waren ook lief, hartstochtelijk. Meer dan mijn ouders. Bij hen voelde ik me echt mens. Had ik zelfvertrouwen. Ze waren ook lichamelijker, warmer. Mijn ouders waren een beetje gefrustreerd, dus ik vond dat wel lekker om naar de buren toe te gaan. Toen een keer. Niet eens hoe het kwam. Ik zat op de bank. Hij en ik. Hij zette een film op. The Blue Lagoon, geloof ik. En ineens sloeg hij zijn arm omheen en drukte me tegen zich aan. En hij mompelde iets van gezellig, hè. Het rare dat ik voelde dat er wat ging gebeuren. Omdat ik bang was. Maar ook enorme zin had. Waar was zij? In de keuken. Aan het koken. Wat seksistisch. Het was zo. En toen. Ja, wat toen? Ja, dat weet ik niet. Hij schoof zijn arm naar beneden. En kwam op mijn bovenbeen terecht. Nee, zijn hand neem ik aan. Niet zijn arm. Ik voelde zijn hand op mijn dij. Was het voor het eerst in je leven dat je een hand op je dij voelde? Wel op die manier. En wat deed je? Ik duwde zijn hand niet weg. Ik hoopte dat hij dichterbij zou komen. Nou, dichterbij wat? Dan moet je toch eens ophouden met mij steeds belachelijk te maken. Ja, anders hou ik ermee op. Weet je, ik vind het toch wel erg genoeg. Maar ik maak je niet belachelijk. Ik maak je verhaal, je ervaring toegankelijk. Ik maak je minder kwetsbaar. Zijn hand schoof naar mijn kruis. Daar bleef hij liggen. Nou ja, ik wil je niet afvallen hoor, maar dat klinkt niet. Een hand die blijft liggen. Een warme hand. Dat klinkt al beter. En ik werd zenuwachtig. Maar ook opgewonden, gel? Nee, gel is niet het juiste woord. Omdat het de eerste keer is. En gel is te plat. Dit was veel omvattender. Ik voelde mijn lul zich gereed nou, maken. Nou, even, jongen. En ineens ging het heel snel.
boog zich voorover en deed mijn groep open. Ging me pijpen. Voor het eerst dat ik dat meemaakte. Een raar gevoel. Heel ruim en vochtig. Nou, wacht even. Misschien moet je de details ook achterwege laten. Ineens kwam de buurvrouw uit de keuken. Ik schrok even. Ze keek verbaasd. Of deed dat ze verbaasd keek. En meteen daarna ging ze naast ons zitten en meedoen. Het was zo verwarrend. Het was verschrikkelijk. Angstaanjagend. En eigenlijk ook hartstikke leuk. Ja, nou ga je in één keer wel heel snel. Ja. Ik zou toch geen details vertellen? Dat zei je zelf net ook. Geen details. Het is zo goedkoop en zo sensatiegericht. Ja, maar wat vond je er dan leuk aan? Ja. Het is zo leuk als seks. Dat je er helemaal aan opgaat. Maar vooral als het de eerste keer is. En je schrikt ook. De buurvrouw ging ineens op me zitten. En dan zie je zo'n kolossale kont naderen. Dat was wel even wennen. Toen werd ik wel een beetje misselijk. Nou ja, je leeft toch in een soort roes. En verder waren ze heel voorzichtig met me. Hij vroeg steeds of ik het wel leuk vond. Ook nadat hij me geneukt had. Ja, maar nou moet je echt ophouden. Straks gaan zij dat thuis ook doen. En hoe oud is hij? Een jaar of 30, denk ik. Zij ook zoiets. En jij 16. Wel een leeftijdsverschil. Deed hij het met condoom? Ja, tuurlijk. Ja. Het was verschrikkelijk. En fantastisch. Ja, toen was het klaar. Oh, jullie waren klaargekomen. Ja, dat denk ik wel. Dat weet ik eigenlijk niet. Nou, sorry hoor. Je weet toch wel of je klaargekomen bent of niet als je voor het eerst met iemand neukt? Ja, als ik dan zeg dat ik dat niet meer weet, dan moet je me toch geloven? Ik begrijp die opwinding van jou niet. Nou, ik wind me ook helemaal niet op. Ja, weet je wel op. Dat doe je altijd. Gisteren ook in het restaurant. Maar ja, daar hebben we het over gehad. Je wint je altijd op. Het is niet erg, maar wel een feit. Nou, toen vroegen ze of ik het thuis niet wilde vertellen. En een week later we er terugkomen. Ja, maar dat is dan moeilijk. Ik heb het thuis niet verteld. Ik ben een week later teruggekomen. Dat heeft maanden geduurd. En toen ineens gingen ze verhuizen. In al die tijd heb je niets tegen je ouders gezegd? Nee. Nee, nog steeds niet. Maar waarom niet? Schiet ik daar nou mee op? Dat heeft toch helemaal geen zin. Ja, nou moet je alles alleen verwerken. Al niet zoveel te verwerken. Je zei net dat je er liever niet over wilde praten omdat je anders te bang was dat er te veel emotie boven zou komen. Ja, dat valt dus eigenlijk wel mee. Waar mag ik eigenlijk wel mee dat ik erover kan praten? Het is eigenlijk wel een opluchting. Zo, nou zijn we klaar, hè? Jij hebt iets vreemds op je 6e gedaan en ik op mijn 16e. En we trekken geen conclusies. Wat heerlijk om een avond geen conclusies te hoeven trekken. Zouden we de titel eigenlijk waar hebben gemaakt? In bed is het fijn toeven. Zou het publiek doorhebben wat de opzet van deze avond was? Begin je nou weer over het publiek? Natuurlijk begrijpen ze dat. En als ze het niet begrijpen, dan begrijpen ze het dan niet. Het gaat om ons.